Hallo, hallo, hol wiefke nijs met Tammo. Hallo. Goeiedag, hier met de directeur van mijn theater Don Quixote. Het is muziek weer, het is geweldig. Ik zou zeggen, vernieuwing. Goeiedag, iedereen weer met Tammo. Tammo van Trouwderland. Ik zal je even zo laten waar mijn vuurrollen, waar mijn stambouw begonnen is. In 1250, Saxum maar wel. Kreeg je door Saxum en door is Torum. Ging ze 1 keer in de week naar Torum toe, toen was de maart, 1 keer in de week. Mensen kwamen al hoe Drenthe door met schopenvelden door naar Torum, zo'n belangrijke maat. In beneden Saxum, daar lag het klooster Palma. Daar woonde daar de tijd 191 nonnen. En door ging die oude man, Duits, hij had in Keurtbein. Die ging door altijd in als lekenbroeder, zeg maar, tussen al die wichten. Als de wichter het over de heren en de puur dat ze het over hem, dat ze onbedalden. Ze hadden in die tijd helemaal niks te eten. Brei. At je nat. Er waren geen eerappels in die tijd. Dus er eigenlijk niks als brei en nog eens brei. Zoepenbrei. Geen pc, cd of tv en ook geen thee. Maar ze waren toch dik tevreden. Geen telefoonstroom of overtoon, dat waren zij nooit gewoon. Geen knarie of een beo, geen koffie of een senseo. Geen wc, maar muikengreed, die deed nog op een gewone plek. Ze woonden in huis met loezen en de wereld moezen, maar ze moesten er nooit over zoezen. Er was geen patat in stad en ze hadden nog nooit een eerappel gehad. Pastoor zat op zijn gat, preekte zich plat, want hij was die wodan zat. Zo was het town, zo ging de town, dat was town het grunniger vertown. We hebben nou tv en patat en zitten op ons gat. En we hebben nog lang nooit alles gehad. Van keer op meer en dat doet zozeer. Arrogant mens wordt toch nooit zat.